Er ligt weer een plan voor een nieuw natuurpark, maar willen we dat wel? Het is donderdag 7 januari, dit is Zeeland Nu. Politieke partijen staan niet te springen. Ook ziekenhuis ADAZ start met inenten. En deze senior is bakkersknecht. Goedenavond. Dat de Zeeuwse natuur bijzonder is, daar valt niet over te twisten. Toch zijn de 3 grootste partijen in Provinciale Staten bezorgd dat Zeeland straks alleen nog maar als natuurgebied bestempeld gaat worden. En er daardoor dus geen ruimte meer is voor bijvoorbeeld industrie en landbouw. Want Zeeland moet niet alleen onderdeel worden van het Geopark Schelde-Delta. Er ligt nu weer een nieuw natuurplan. Delen van Zeeland gaan deel uitmaken van het Nationaal Landschapspark Zuidwestelijke Delta. Althans, dat wil een commissie onder leiding van Pieter van Vollenhoven. Zoals het er nu uitziet en zoals ik het allemaal gelezen heb, vind ik dit geen goed idee. Ik zie nu de rapportage eigenlijk een beetje oude wijn in nieuwe zakken. De natuur komt centraal te staan in de Zeeuwse gebieden van het Nationaal Park. We hebben niet alleen natuur, gelukkig hebben we mooie natuur, maar we hebben ook de industrie waar we onze centjes moeten verdienen. We hebben landbouw en visserij. En als ik het plan van meneer Van Vollenhoven zie, dan zie ik daar toch een heleboel zaken in het gedrang komen. En dan is er nog dat andere park, het Geopark Schelde-Delta, waar heel Zeeland deel van uit gaat maken. Wordt het niet wat veel? Ik denk dat we op moeten passen dat we geen overkill moeten hebben. We moeten nog wel door de bomen het bos blijven zien. Dus dat er misschien een bepaalde status komt. Nou, en dat iedereen naar ons gebied kijkt, prima. Maar ik vind dat we op moeten passen dat we niet te veel. Dus 1 keurmerk vind ik genoeg. We kunnen in Zeeland niet allemaal parkwachter worden. We hebben ook onze andere takken waar we onze centen in moeten verdienen. En dit gaat wat ons betreft te ver. Volgens de commissie moet een zogeheten beheerautoriteit het voor het zeggen krijgen in het Nationale Park. Nou, ik vind dat een heel slecht idee. Er wordt al heel veel gedaan in Zeeland. Je ziet dat de landbouwers bezig zijn. We hebben contacten. We zijn natuurlijk een kleine provincie, korte lijnen. Dus er wordt heel veel wordt er al gedaan. Ik ga liever van bottom-up werken dan dat er een autoriteit komt die gaat zeggen van dat en dat moet je gaan doen. We zijn zelf in staat om de provincie te besturen. Daar hebben we geen beheersautoriteit voor nodig. Een aantal jaar geleden is het natuurbeleid gedecentraliseerd aan de provincies. Het werd ons toevertrouwd. We bouwen nu ook nationaal, maar ook in Zeeland aan het natuurnetwerk. En mijn advies is, maak dat eerst eens even af voordat je met nieuwe vergezichten komt. Het plan om van delen van Zeeland een soort natuurreservaat te maken valt slecht bij veel Zeeuwse politici. Niet alleen bij het CDA en de VVD, ook coalitiepartij SGP heeft zo haar bedenkingen. En de verwachting is dat meer Zeeuwse politieke partijen het niet zien zitten. Misschien dat het plan daarom een stille dood sterft in een Haagse bureaula. Na Zorgzaam is nu ook ziekenhuis ADAZ in Goes begonnen met het vaccineren van de medewerkers tegen corona. Vanochtend om iets voor 8 uur kreeg Sylvia Maas de eerste inenting. We moeten een einde zien te krijgen aan deze crisis, omdat die ontzettend veel impact heeft op de patiënten. Dat zie ik van dichtbij, maar ook op de collega's die onderuit gaan met COVID. Het raakt ons allemaal. De zorg dweilt al sinds maart met de kraan open. Nu het vaccineren is begonnen, komt het einde van deze crisis in zicht. Nou, ik denk niet dat we daar gelijk iets van gaan merken, maar op de lange termijn natuurlijk wel. En daar zijn we heel blij om. Dat het een begin is nu. Hoe moe bent u en hoe moe zijn uw collega's? Ik kan wel zeggen heel moe. Ja. In de Zeeuwse verpleeg- en verzorgingshuizen zijn in een week tijd 15 bewoners overleden aan de gevolgen van het coronavirus. Dat melden de Zeeuwse instellingen. Er zijn ook 38 positieve besmettingen gemeld. Deze week is er een forse uitbraak in zorgcentrum De Zoute Viever in Oost-Soeburg van WVO Zorg. In vergelijking met een week eerder nemen de cijfers weer toe. De Zeeuwse instellingen spreken dan ook van een zorgelijke situatie. Boeren moeten sinds 1 januari verplicht maatregelen nemen om te voorkomen dat oppervlaktewater van ruggenteeltakkers de sloot inspoelt. Een nutteloze maatregel in de vlakke Zeeuwse polder, zegt akkerbouwer Martijn van der Bijl uit Zonnemerre. Ze stellen nu voor om van die kleine drempeltjes tussen de ruggen te maken. En die zorgen er dan voor dat als het water valt, dat het niet in één keer het land afstroomt.
En dat effect dat werkt op de heuvels in Limburg. Alleen zoals je hier kijkt naar het perceel waar volgend jaar mijn aardappelen komen, het is hier helemaal vlak. Dus hier stroomt het water niet. Het zakt gewoon netjes zo de bodem in. En daardoor zijn de maatregelen zinloos. Zonde van de tijd en het geld, vindt Van der Bijl. En daarom roept hij de politiek op om actie te ondernemen. Volgende week wordt de kwestie in de Tweede Kamer besproken. Zonnepanelen leveren het meeste op in Zeeland, blijkt uit onderzoek van de Universiteit Utrecht. Zeeland heeft veel zonuren en een verkoelende zeebries. Dat laatste zorgt ervoor dat de panelen niet te heet worden en daardoor meer stroom kunnen opwekken. En het is de internationale dag van de Silly Walks. Gekke loopjes dus op het zebrapad dat daar speciaal voor gemaakt is in Zierikzee. U heeft eigenlijk wel een raar loopje talent. Nou, in principe ja, ik doe ook veel aan dans en ballet en zo. Dus dan heb je dat van jezelf al een beetje. U heeft net een silly walk gedaan. Hoe ging het? Ja, helemaal geweldig, perfect. Hartstikke leuk. Lekker de boel los. Armen, benen erbij en gaan. En wat voor gevoel geeft dat nou, zo'n loopje? Ja, gevoel van vrijheid. Lekker de boel losgooien. Heerlijk. Piet Kolen uit Wolvaartsdijk is 89 jaar. Maar uitrusten, daar moet hij niet aan denken. Als vrijwilliger staat hij daarom iedere dag klaar voor zijn dorpsgenoten. Hij brengt warme maaltijden rond en helpt in de bakkerij van de plaatselijke supermarkt. Koeken inpakken en krentenbollen en sausijsjes maken en ja, kaascroissants maken enzovoort enzovoort. Zoveel rolt de tijd verder, hè. Ja, en dan mag ik 89 worden. En dat vind ik heerlijk. Als ik nog wat voor een ander doen kan. En dat vind ik geweldig. Als Piet in de supermarkt aan het werk is, denkt hij terug aan vroeger. Toen hij nog zelf een bakkerij en supermarkt had op Wolvaartsdijk. We waren hier met 8 bakkers. En er zijn er 6 uitgevallen. En toen bleven we met z'n tweeën over. Koster en Kolen. En die Koster die heeft onze bakkerij gekocht. Want mijn zoon zei op een donderdagmorgen: ik wil niet meer bakker zijn en ik ga eruit. En dat was, ik zeg, ja, dan stop ik er ook mee. Maar echt stoppen en stilzitten, dat kan Piet niet. Hij heeft daarom ook een druk dag- en nachtschema. Ja. Ik moet er om 3 uur uit en om 6 uur uit. En dan doe ik nog gymnastiek. Dan ga ik 20 keer dit en 15 keer dat. En dan nog even met mijn been zwaaien. En dat doe ik 2 keer in de nacht. Want Piet moet natuurlijk wel fit blijven voor zijn drukke dagen. Naast zijn werk bij de bakker brengt hij zo nu en dan ook nog warme maaltijden rond bij zijn dorpsgenoten. Het is om andere mensen te helpen. De mensen kunnen natuurlijk als ze oud zijn niet op gaan halen. Nee, dus ze brengen me rond. En dan hebben we er 16, 18 hier op Wolvaartsdijk. En in het rusthuis leveren we er 7 à 8 af. Als ik de advertenties lees, dan denk ik: hé, 81, we overleden en noem maar op, ja. En dan mag ik 89 worden. Vind ik wel geweldig. En ben ik dankbaar voor. Ik vind u een hele bijzondere man dat u zoveel doet voor het dorp. Nee, ik ben niet zo bijzonder, helemaal niet. Ik ben maar gewoon Piet Kolen. Ja, en meer niet. We begonnen nog droog, maar het was vooral toch een dag die de boeken ingaat als nat druilerig. Morgen dan draaien we dat eigenlijk om, want dan beginnen we buiig, maar dan krijgen we juist hier in de middag brede opklaringen en is het vrijwel overal de hele dag droog. Dat is ook wel lekker. Het weekend dat is sowieso rustig en vrijwel droog met kans op wat nachtvorst, dat dan weer wel. En maandag dan is het bewolkt, maar dan staat er weer wat meer wind. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne donderdagavond.